Daar is olifantjes. Oh, die wil ik vanavond helemaal zien hoor. Een beertje die ging altijd mee op de fiets en zo. En dat is zo'n, nou, die is helemaal uitgelebberd. En toen heb ik hem nog een beetje gevuld, maar ik durf hem niet te naaien, want dan heeft hij misschien pijn en zo. Dus die zit in een andere kamer, die heeft een rood broekje aan. Zal ik hem eens pakken? Ja. Op een avond was het zo, zeg ik, ik heb zoveel zelfde beertjes. Toen zaten we hier op de bank en toen hadden we 9 beertjes neergezet. Toen zegt Gerda tegen mij van, ja, welke beer gaat er nou weg? Jana, doe jij dat maar. En maar toen ging Gerda huilen. Ja, en ik werd ook weemoedig doordat Gerda dus huilde. Nou, toen zeg ik, ach, we doen ook geen beren weg, weet je wel. Brigitte Bardot is getrouwd met Droppie. Als ik dan 's morgens opsta, dan is het eerste wat ik doe, dan kijk ik naar Droppie en Brigitte Bardot, dat ze er nog staan, dat ze eindelijk gelukkig is. Want Brigitte Bardot heeft zoveel ellende meegemaakt, omdat ze te mooi eigenlijk was, daardoor is ze misbruikt op een of andere manier. Daar ben je dus wel zelf bij, maar nu is ze gelukkig. En daar ben ik ook gelukkig mee. We slapen hier achter in een prachtig bedje, hoor. Dat is een fantastisch bed. Wil je het zien? Ja, nou, kom op. Gaan we naar het bed. Nou, we gaan naar de bedcave. Zullen we er nou ook voor doen hoe we in bed liggen? Zo'n bed. Ligt er zo. Is dat niet heerlijk dat je dan hier zit? Die kleuren en dingen van een bepaalde periode, bepaalde tijd, daar droom je. Oh, daar krijg je gewoon koude rillingen van. Batman, dat is voor mij een held. Als je ook dat gezicht ziet in die tweede, in die nieuwe film van hem, van Batman, dat hij eraf gaat en dan zie je die mantel zo omhoog gaan. Wam! En die muziek erbij, nou, dat is fantastisch. Het is net of jij er zelf in zit. Dat is het avontuur wat je dus als jongen weer beleeft als je dus dat ziet. Ik ga er ook helemaal in op. Hè. Ja, maar hij ziet het gebeuren wat in zijn jeugd ook gebeurd is, hè? Met zijn vader en moeder. Ik heb ooit een nachtmerrie gehad, toen dacht ik dat een beer daar bovenop zat. Toen ben ik 's nachts uitgegaan. En toen heb ik Ruud wakker gemaakt, maar die zag hem niet. Die zegt, ga dan maar weer rustig slapen, want er zit geen beer. Ik zei, ja, maar er zit daar een beer vast. Toen zei ik nog tegen Gerda, zonder angst kun je niet leven, meid. Ga dan maar lekker slapen. Mensen zeggen, nou, jullie leven niet in de realiteit. Ik zeg, nou, reken maar dat we in de realiteit leven. Kan je dat nog een bepaald evenwicht voor jezelf geven? In die hectische wereld. Nou, wij hebben dus een wereld hier gecreëerd. Onbewust, waar we ons prettig in voelen. En dat mensen zeggen van, hoe kan je daarin zeggen? Dat moet je allemaal afstoffen. Dan denk ik, mensen, afstoffen, hoe komen jullie daar nou bij? Kijk, daar zijn de mensen mee bezig. Met het afstoffen, hun meubeltjes schoonhouden. Netjes, een televisietje in het midden. Dat die norm die er zo door die maatschappij geschapen. Tuurlijk, hoor. Dat respecteer ik ook. Iedereen leeft op zijn eigen manier. Maar ze mopperen er altijd zo over. En dan zeggen ze mijn auto en dan zijn ze bang voor hun lak. Dan zeg ik, dan moet je je auto naar boven hijsen en dan moet je midden in de kamer neerzetten. Als je je kind zijn verliest, dan ben je verloren in deze wereld. Waarom moet ik een opa dan zijn met grijs haar, die met zijn kleinzoon en zijn kleindochter in de loop van ik ben opa? Ik denk dat mannen diep in hun hart allemaal kinderen blijven, dat ze wel een moederfiguur nodig hebben, maar iemand die ze in evenwicht houdt, denk ik. Ze zoeken allemaal vrouwen met grote tieten, willen ze allemaal hebben. En allemaal die borsten zijn zo belangrijk. Bij mij zijn borsten niet belangrijk. Nee, dat is waar. Bij mij is de innerlijke schoonheid. En toevallig heb zij de mazzel dat ze van buiten zo schoon is. Het schoonheid is het. Gaan jullie nou slapen? Wij gaan nu slapen. Zullen we dan lekker gaan slapen? Ja. Nu slapen. Dan gaan we lekker slapen. En dan gaan we lekker dromen. Wat dan? Slaap ik hier weg. Van allerlei fijne dingen om ons heen. Zo. En we beheren het ook in deze. Ik ben zoveel aan je vragen. Ik ben waar de beheerde waar de.